Okay, come on. They're his life. Oh, you're pretty. Oh my gosh, you know what they weigh? Dit is Dr. Paul, de beste dokter die toch miljoenen mensen volgen wordt in zijn werk. Dr. Paul komt oorspronkelijk uit Drenthe. Zijn neefke zit op het Noordwind College in Ljouwert en vregen of zijn omke Jan net er eens een keer bij hem op squallen komen koer. En haar waar, Joet stier Dr. Paul voor 300 leerlingen. Het had nog niet zo druk west in de collegeceel. Er wieren zelfs die er net meer bij koenen. Je bent populair hier in Friesland. Populair in 26, 28 landen. Waar we nou ook naartoe gaan, wij worden herkend. Maakt niks uit. We waren in Mexico op vakantie en daar werden mensen die herkenden ons. Cabo San Lucas, maakt niks uit. Los Angeles, niet dat iedereen ons kent, maar er zijn altijd genoeg mensen die ons herkennen. En dat zijn dus ook de mensen die de show zo mooi vinden. En ja, dierenartsen hebben hele rare hobby's. Ik heb ook een rare hobby. Ik verzamel schedels. Ta groot plezier van de leerlingen. Ze binnen haast alle jaar fan. Hartstikke leuk, nou. Als je wat hoe die mannen, zo'n die mannen kunnen leven en leven. Ja. Maak het nooit bij mij. Bijvoorbeeld koffie altijd en dan check hem altijd. Dus, we hebben zelf dus ik boer en de hij zelf was, toen dingen gebeuren met en dan wordt hij dan omgooit, dat vind ik ook fantastisch. Ja, hij wil echt erop pakken. Dus, en nou jaren, dus deze kans ook net missen, even bij hem zien. Morgen in de heer, volle meer oer Dr. Paul. When I pick the feet up and I clean it,